Doei Glendy. Wil bij in? Nou, ze zien maar even doei Glendy. Doei Glendy. Ja, doei Glendy. Doei Glendy. We zullen die missen. Maar dan hebben we Glendy. Hey. En Mario. Piet. Spidey. Daisy. Ik weet net zo goed hoe ik het vertellen moet. Maar ik heb eigenlijk besloten om Glendy inslepen te laten. Maar de veearts zei dat ze waarschijnlijk veel minder pijn had dan dat ik denk. Dus we laten haar eerst leven. Ja. Sally en Blomke. Hey Blomke. Hey. Blomke is een boefke. Hey. Hey Sally. Hey Blomke. Zo. Wat was nou? Skittle en Yveske. Bibi.
Shiny en Puck. Hey Uniek. Rijntje. Bellen. Dat maar net. Korallen. Hey. Hey Bella. Bellen. Korallen, bellen, Uniek, Rijntje. Hey Bella.
Hey Shiny. Die stuk in de box, hé? Kom eens. Nou, kom maar Shiny. Gaan we naar de box. Kom maar. Goed zo. Goed zo. Nee. Kom. Goed zo. Puk. Oh. Spidey en Rijsie. Rijntje. Sally en Blomke. Ja, Karallen. Jelle. Uniek. Daisy. Daar is Glendy. Ja. Be careful. Shiny. Skittle. Waar? Yveske en Bibi. Nee. Rijntje.
Zeg ik nog even bij Pizza Mario. Hey, kom. Was? Ja. Nee? No, not interested. Bibi. Nou, kom maar. Hey Yveske. Hallo, kom. Rijntje. Kom. Daisy. Spidey. Shiny. Ja, lekker eens op staan. Hallo?
Dit is Peach en Mario en Ricey. Nou, that's it. Oh no. Kom. Kom. Kom maar. Coralla and Bella. And always if I give them hay, Bella is doing that with her leg. But now she isn't. Nee. I think this shows how her character is. Dit is Unique. And I think Unique is in pain. So I called the vet and she's coming. Even staan.
Nienke. Ze heeft een grote maag die gevuld is met vocht. Dus I think 2 hours ago, Ja. Unique was sick, and now we're at the clinic, and now she has infused. Her stomach is too big. Maybe there's something wrong in her. She has to stay tonight, and tomorrow they going to check the. So that's a shame or something. Echt balen. Maar je bent beide heel sterk, dus we gaan voor het allerbeste resultaat. Good soul.